ik heb al een klein briefje klaar. Ik vind het nog altijd super fijn dat jij mijn meter wou zijn. Aan jou hoef ik niets te zeggen en jij kan het zonder woorden uitleggen. En weet je waarom ik zoveel van je hou? Jij laat me nooit in de kou. Nog een dikke zoen van mij, Emma. In januari 2020. Geef dat maar die dikke zoen, hè. Een heel dikke zoen, Hela. Kijk eens, deze is van jou. En dit is voor jou. Ja. En nu nog een mokken? Ja, maar eerst mag je mee hoor. Ja, maar dat van mij al... Dat van mij is lang. Dat is twee keren, hè? Ja, dat is hetzelfde, dus jij mag eerst. Eén, twee, drie, ja. Anneke, lieve Anneke, ik heb een liedje voor je klaar. Niet een kaartje of cadeautje, ook geen tips voor het nieuwe jaar. Even wachten. Ja. Het is een liedje om te zeggen dat ik heel veel van je hou. En dat wat ik het liefst wil wensen, heel veel tijd is tijd met jou. Ja, ja. Te spelen en te lachen, het is misschien een beetje raar. Speel je nu met mij een spelletje, want mijn liedje dat is klaar. Bravo! Mooi! Lieve Moeke, in het begin van het nieuwe jaar heb ik weer een briefje klaar. Oh nee, wat een ouderwets begin. Ik wil liever een moderne zien. Zoiets van oma's aan de top, het feestje kan niet op. Oei, even vergeten, u bent niet zo'n K3-fan. U houdt meer van Helmut Lotti? Ik zal iets anders moeten verzinnen om mijn brief mee te beginnen. Wat dacht u van, lieve oma, ik vind je lief. Is dat een goed begin van een brief? Met deze lieve woordjes schrijf ik 100 briefjes vol. Als u die allemaal moet lezen, dan slaat u vast op hol. Daarom hou ik het simpel zonder veel bazaar. Ik wens u lieve Moeke een super perfect jaar. Het is een liedje om te zeggen dat ik heel veel van je hou. En dat wat ik het liefst wil wensen, heel veel tijd is tijd met jou. Om te spelen en te lachen, het is misschien een beetje raar. Speel je nu met mij een spelletje, want mijn liedje dat is klaar. Oh, bravo! Mooi, gelukt! Gelukkig nieuwjaar. Alsjeblieft. Mooi gedaan. En dat spelletje is voor straks. Ja, dat is voor straks. Want het is een ingewikkeld spelletje. Ja. Laat het maar eens zien. Je speelt het samen met haar. Deze is voor jou, hè? En het is met allemaal oude knopen. Dat is een spelletje, nee, dat jij ze niet kan spelen. Ik probeer dat liedje te onthouden. Dat is dan een stukje, hè? Ja, ik weet niet van wat dat gans kan zingen. Ja, ik weet het ook niet. Maar de juf speelt het op de piano. Ah, oh, ja. Hè. Straks wil Moeke wel eens met jou dat spelletje doen, hè? Ik heb dat ook moeten doen, Moeke. Ja.
Ja, daar hangt de gewoon vast. Maar moeten oude knoppen hebben? Ja, nee, dat heeft hij. Dat heeft hij. Oh, oh, ik ga dat, hebben jullie dank u gezegd? Dank u allemaal. Nee, ja. Het is helemaal anders. Ik heb iets. Dankjewel. Wauw. Is dat voor de kip? Ja, voor kaartjes. Nee. Ja, en de puntjes, daar hou ik van. Ja, dat is cool. Dat is gemakkelijk. Ja. En wat is deze? Dankjewel. Wat zijn mooie plantjes. Witte plantjes. Ja, daar ga je lang mee. Wat heb je? Zet ze erachter. Of zet ze hier zo lang. Kom maar mee. Ja. Ja. Zo zien we kunnen. Mogen dankjewel, hè, mannen. Meisjes. Just op het randje. En Emma, die zit op juist. Kijk bij het roze botje. Kijk bij de bizoes en de zetten. Gelukkig! Drie gevaarlijke teefjes. Oké. Dat vind ik een goeie. Ik heb altijd gedacht dat zij een boogschutter was. Ja, dat is zo'n boogschutter. En ook juist in een dag, hè? Ah ja. Als deze ook een boogschutter. Oké, kom, we gaan niet doen. Ben je op dit moment verliefd? Oké, ik ga drie dingen. Ja, gezien wel, maar nu niet. Oké, klaar? Oké, dit is het. Merelduel. Oh ja, nee, ik wil op dit moment niets te maken met mijn liefde. Ja, ik heb echt niets in mijn liefde. Maar is wel iemand die het best leuk vindt. Dat denk ik niet.